Dit is een videoboodschap voor de Japanse ambassade. Een paar weken geleden lag ik in het ziekenhuis. Ik ging met de poort. Toen ik in het ziekenhuis lag en met de telefoon jatte. Ik denk er een van die zusters. Geile wieren, ken wezen, maar ze hebben ook mijn telefoon jatten. Dan wil ik maar opbellen op de Japanse ambassade om deze jattentelefoon zo snel mogelijk rond te brengen, dan wordt het vergoed. Want ik vind dat ik recht heb op mijn telefoon, dat ik recht heb om bij te kennen bij de meesten dat ik van hoor. En dat het niet uit te staan. Nee, ik wil het zo zeggen. Ik vind dat Japan, aardbeving of net, de verplichting heeft om mee mijn telefoon rond te gaan. Ik wil mijn telefoon eigenlijk maar om. En ik kan nog een beetje rennen. En ik wil nog weer om bij aan te bellen. Ik met mijn vriendin of zo gewoon praten. Dus. En nou, als dat Japanse ambassade het kijkt, dan even simpelweg mijn telefoon, een hele dure telefoon, die in het goed is. Dan word ik wel wennen dat de Koreaanse ambassade, misschien zelfs de Taiwanese, maar daar heb ik wat minder op Taiwanese, want raar volk. Maar dat moet we maar even zien in de toekomst, want Safia kijk ik weer net vooruit zien. En ik maar gewoon mansje. En ja, nou, ik wil toch nog in het ziekenhuis bedanken voor de goede behandeling. Ondanks dat de zuster dan mijn telefoon had, dat kijk ik niet van. Misschien al lekker en zo dat we mooi. Prima. Jongens, bedankt. En ik zie hem wel weer naar hier.